Nou, dit is Lucas, dit is de oudste van de twee. Over het algemeen zeker van een zaakbeest. Maar denk ik ook dat ze altijd rustig blijft onder alle omstandigheden. Klopt, dat denk ik een beetje in het verlengde. Die is heel erg heel gedisciplineerd. Dit is een hele werker. Dit is een beetje eel. Dat is het. Dat is nummer 2. Ja. Wat zou je Arthur doen op het moment dat hij bij de bakker staat en dan al te fruiken wat voorkomt? Ik denk dat Arthur dat gewoon zou laten gaan. Maak hem niet zoveel uit. En als hij nou de allerlaatste Limburgse vlaai wegpakt? Nee, daar houdt hij die op die wapen. Wat zou Lucas doen op het moment dat er in Madrid alleen maar Spaans gesproken wordt? Oh, dan praat er gewoon met. Dat deed er echt binnen 2 uur heeft dat opgevangen. En dan heeft er het goede accent te pakken en dan is er gewoon een van die Spanjaarden.